Philip Langgat is de winnaar geworden van de 26e editie van de Parenloop in Brunsum. Hij was de eerste van 5 Kenianen. Maar echt blij met zijn tijd was hij niet. What do you think about this track? Is it nice to run here? Yeah, it's a nice. But this course is very nice. You don't look very happy you won. Yeah, I'm very happy. So how about the time? Is the time okay? Yeah, the time is not bad, but I was expecting 27. But the way I ran, I'm happy. Because of 28 low, it's not bad. Maastrichtenaar Patrick Stitsinger was de beste Nederlander. Hij eindigde op de 11e plek. Patrick, wat is dit voor een loop? Het is een geweldige loop, een leuke loop. Brunsum, thuispubliek, een beetje thuispubliek. Leuke sfeer, ja, geweldig. Ik kwam tussendoor over de finish met een paar armbewegingen. Wil je het publiek een beetje opjutten? Ja, ik voelde me gewoon lekker fris en ja, ik was net te sterk voor die tweede groep. En ik denk als je een beetje ondersteuning van het publiek krijgt, die duw je iets vooruit en dan gaat die groep lopen. En dat gebeurde hier ook, dus dat heeft wel geholpen. Sommige stukken van het parcours was een beetje veel wind, heb ik gehoord. Ja, oké, maar je hebt ook wel weer een stukje met wind mee. Dus stond wel wat wind, maar je weet waar wind tegen is, moet je even doorbijten. En dan weet je ook weer, dadelijk komt die wind in de rug. En dan kun je op zich een beetje herstellen weer. Dus ik vond het wel meevallen met de wind. Zou je deze loop kunnen kwalificeren, zo landelijk gezien? Ja, ik vind dit wel bij de beste 10 wegwedstrijden van het land behoren. Waarom? De sfeer gewoon geweldig. En de organisatie die hebben altijd een mooi sterk veld en dat is gewoon leuk. Tevreden met je tijd? Ja, gezien ik had gehoopt zelf een half minuutje harder te kunnen lopen, maar ja, gezien dat ik veel alleen moest doen, denk ik dat ik dit wel waard ben. Ja, ik ben tevreden. En dan was er nog de wedstrijd in de wedstrijd van burgemeester Luc Wienans. Vorig jaar al goed bezig met de 2,5 kilometer en toen beloofde de burgervader al dat hij dit jaar de 5 kilometer zou meedoen. Ja, nou, ik moet het nog uitvoeren natuurlijk. Het wordt heel spannend, maar ik heb er wel zin in. Wat wordt er spannend aan dan? Nou, ik heb de laatste keer dat ik de 5 kilometer gerend heb, was het in 28 minuten. Nou ja, en nu moet ik het toch een beetje sneller proberen te doen. Ik heb mijn 2 zonen meegenomen, dus die gaan we er doorheen trekken. Dat de hazen? Ja, dat zijn de hazen deze keer. Dan ken ik u een beetje, een man met een beetje progressie en zo. De 2,5 kilometer, de 5 kilometer. Zien we u volgend jaar tussen de Kenianen op de eerste startrij staan, bij de 10 kilometer? Ah, ze hebben wel eens tegen mij gezegd, je lijkt wel de witte Keniaan onder de burgemeesters van Zuid-Limburg. Nou ja, allee, dat is een mooi compliment. Maar zo gek gaan we het niet maken. Weer eens goed, de wind valt mee. Ja, daarom. Nee, het is een topdag. Het is geweldig. En ook gewoon voor ons natuurlijk een top evenement. Zoveel mensen weer op de been. Zoveel toeschouwers langs de kant. Nou, geweldig. En het is gewoon zo, zien sporten, doet sporten. Dat hebben we ook in de afgelopen weken gezien in de aanloop hier naartoe. Dat zoveel mensen mee zijn gaan doen om te trainen naar deze wedstrijd toegeleefd hebben. Nou, vandaag dan het grote moment. En we weten in ieder geval zeker, volgend jaar is er weer een. Dus ook de mensen die dit jaar nog twijfelen, volgend jaar komt er weer een kans om mee te doen. De gemeente Brunsum, de provincie Limburg. Op de 4e plaats gaat Lisa Rooms. Robina, zo doet hij het vandaag? Hij doet het heel goed. En de jongens lopen ook mee, dus ze lopen met z'n drieën heel goed. Hebben ze flink getraind? Ja, 2 keer per week echt hard getraind. Ja. Rondje lopen aan de kroeg in of was het toch? Nee, niet de kroegen. Nee, dat doen ze ook graag, maar niet gecombineerd. Nee. Dus wel topfit? Topfit, helemaal, ja. En het is een prachtige dag en het is natuurlijk mooi loopweer, dus ik verwacht hele goede tijden. Ze starten een beetje in het midden bij de start en dus nu liggen ze een beetje achteraan. Hoe komt dat nou? Ja, dan moet je maar aan hun vragen. Maar... Wie is de mindere loper? Wie is de mindere loper? Weet Zoon of de vader? Ik ben bang dat die jongens papa weglopen, ja. Thomas Gillis, hoe ging het? Geen goed, ik denk dat ik een persoonlijk record heb gelopen, dus ik ben eigenlijk tevreden. Ja, ik zag u vrij vooraan lopen iedere keer. Ja, ik loop 3 keer per week, maar het was me nog nooit gelukt om de 5 kilometer onder 24 minuten te lopen. En dat was een beetje mijn doel van volgend jaar. En ik denk dat ik dat gehaald heb. Hoe kan het dan? Je wordt eigenlijk steeds ouder, maar toch gaat het sneller lopen. Is dat toch meer trainen of anders trainen? Misschien heeft dat ook te maken met het vak van wethouder, dat je gewoon topfit moet zijn. En hoe langer je wethouder bent, hoe sneller je tijden worden. Gewoon nog vandaag bijna niks te doen, hebben we daardoor meer tijd om te trainen natuurlijk. Ik wil wel een keer ruilen met je, Ton. Dankjewel. Graag gedaan, groetjes. Meneer Van Appen, wat is er gebeurd? Nou, ik heb even achter de burgemeester hangen. Bodyguard. Gaat de burgemeester zo hard dat u zo kapot bent nu? Ik heb het helemaal gehad. Ja, echt kapot. Burgemeester, uw verhaal? Ja, het is een topprestatie. We hebben met de staploop meegedaan. We hebben het zwaar gehad, over 3 kilometer.
En nu de 5, ja, het ging fantastisch, Jacques. Ik zie 34 minuten en een beetje, dus dat is niet wat u gehoopt had, toch? Nee, maar wij zijn onderweg een paar keer aangehouden voor een kort gesprek met mensen uit Brunsum. En ja, dan moet je altijd ja zeggen. Dus... Ja, 5 minuten. Ik geloof er helemaal niks van. Tom, daar gaat nog 5 minuten correctie vanaf, van goede orde. Dus, puntjes op de i wel, hè? Ja. Tot de laatste 400 meter zitten we op het schema van het wereldrecord. Maar dat we dan toch nog wat... Ik verwacht jullie wel volgend jaar op de eerste rij bij de 10 kilometer eigenlijk. Ja, nou vooruit. We gaan kijken wat we kunnen doen. We zeggen nog niks toe, maar we gaan trainen. Je moet toch een beetje progressief blijven, een beetje vooruit blijven denken. Een beetje, hè? Ja. We zijn de zonen gebleven, die zie ik niet meer. Ja, die zijn waarschijnlijk al koffie zetten, douchen enzovoort. Dus... Ze hebben een splijt in de demarrage geplaatst dan. Ja, maar op een gegeven moment zeiden ze van, hey, adios. Het is mooi geweest, we gaan nu eens echt rennen. Vrouw verwachtte dat die allemaal tegelijk zou aankomen. Dat de zonen wel zo wel even wachten, papa. Ja, het is niet zo. Ik kan nog wel wat hardlopen, maar ja, toen ik zo jong was, hè, wow. Volgens mij zijn jullie blij als jullie maandag weer gewoon aan het werk kunnen, of niet? Dat ligt ons beter. Het was wel heel erg leuk. Proficiat met de prestatie, was mooi. Dank je. Het is vandaag ook weer in Els Jacobs, bravo.